Een theater is er niet nodig, want voor een klucht of cabaret gooi je naar de Urk Roodsel, door is het altijd dolle pret. Die Wim kan, die kon er heel wat van, maar de rood-witte prestieren om die lurk te laten gieren. Niem nou onze burgervader, ben je loes op deze man. Hij zit vuur aan in de loge, maar het is knap dat hij dat kan. Dat hij kalm kan blijven kieken zonder in de lach te schieten als Sinterklaas met betaalde pieten. Vroeger dacht ik wat een zeutje en ik word ik van binnen kwaad. Nou zie ik het als ontspanning, volksvermaak is onze rood. Die Wim kan, die kon er heel wat van, maar de rood wie te presteren om die lark te laten gieren. Een schrijft een raadslid duur de zol. Ik was net nog zwaar verstander, maar wat is dat nou voor tol? Vriend, ik zal je daarvoor kregen, zal je anders kampel regen. Het dan oes, nou niet te legen. Ja, politiek is net een hiel, het lijkt wel of ze een kanger kwetsen. Maar dat doen ze voor de lol, je moet een enkel kunnen zwetsen. Achterban, het lijkt net echt, ze nemen het verbaal gevecht. Maar wat komt er van Urk terecht? Hoes theater is nog gratis, wil je ook een avondlol? Strik dan neer op de tribune, kom wel gank, het zit zo vol. Maar als de gemeente schulden stegen, zal de raad nog overwegen om entree geld te verkregen. Theater is Urk niet nodig, want voor een klucht of cabaret gooi je naar de Urk Roodsel, door is het altijd dolle pret. Die Wim kan, die kon er heel wat van, maar de rood-wit te presteren om die lurk te laten gieren.